Merkenreclame, maar een knieppeer, maar een hele grote knieppeer. Oké. Hé, maar ik wil laatst nog les aan doen. Ik vind best wel een heel fijn, maar ik wil even wel, nou ja, ik ben nou wel heel fatsoenlijk. Echt lief, ja? Voor wasbordjes en zo. Ja, daar staat eens op een foto van mij, dus ik ben wel bereid. Soms wel echt. Heb je net wasbordjes dan? Ja, nou ja, sommige foto's al, dus Wauw, dat dat moet moet je wel hebben, die man. Ja, dat is wel belangrijk. Ja, dat deed ik maar eens, ja. Maar heb je ook al een profielfoto gemaakt gedaan? Nee, jongen, nee, ik ga alleen eerst nog maar even zoeken. Ik denk met dit is even Michelle dat er wat leuks op staat. Dat hoort dan moet het net natuurlijk. Ja, dat weet ik dan wel. Ik weet niet. Straks daar zit spannend op zo'n site dan. Nou, ik zit er nog nooit te denken. Wat voor site zie je dan? Ja, ik heb Lexa.nl en zo en Tobias en dan kerst Zelf wel reageren. nee, ik ga alleen maar even jongen of het wat opstond, maar ik moest gewoon kiezen van wat als hoorst en maar ja, dat is toch best een kerel zo. En heb ik een eigen profiel gemaakt? Nou, nee, maar dat dacht ik wel. Heb je het nog op dating sites? Ja. Dat is toch ouderwets niet, dat is wel weg. Ah nee man, van deze tijd. Dan moet je zeggen, als je het op hebben, met mij gaan, ga je naar mijn hart toe en dan heb ik Walking Fritz. Dating Walking Fritz. Dat is het nieuwste 2011. Dating Walking Fritz. Link hem ook, dan keer je wel mee. Ben benieuwd, ik. Nou dames, kom maar mee. De Walking Fritz. Oh, wat is dat? Dat zit ik even zien. Nou dames, de Walking Dating Fritz. Jongen, dat idee wie nou net zo slecht. Nee, jongen, nee. Dit is leuk. Ja, dit wil ik wel vaker doen. Heel vaker. Dat dacht ik, dat die een hele internet deed en daar horen we maar op. Precies. Kerst van Shell dat ze goed eten krijgen. Ja, dat zeker. Ja, wij staan voor gezonde kwaliteit.